Dit is het shirt dat Jan Dolstra aan hier op het WK voetbal in 1994. Dolstra wie doe assistent van skizochter Mario van den Ende. En weet dus hoe het is om te assisteren op een groot voetbaltoernooi. Soms kan ik me haast net meer voorstellen dat ik er zelf stond. Maar ik weet wel hoe de jongens zich ongeveer vielen. En die spanning die erbij zit, dat is soms, als dat best, dan wordt het een beetje verveeld. Maar dat zit er ik absoluut bij. Tijdens het EK had hij alle dagen even contact met Erwin Seinstra. En vooral Joert is een spannende dag, want Joert wordt bekendmaken of Team Kuipers de finale fluitje mooi. En bij elk sms'je dat Dolstra krijgt, denkt hij dat het een berichtje is van Erwin. Nee, dit is Erwin niet. Dat is helaas iemand anders. Het is vals alarm. Jan Dolstra en ik zijn oud-collega Adriaan Inia zijn enthousiast over de kansen van Team Kuipers voor het fluitje van de finale. Maar er zijn meer kandidaten. Ja, er zijn 3 kanshebbers. Dat is Kuipers natuurlijk en daar geven we voor. Maar er is ook nog een Klettenburg vanuit Engeland. En Kassai, die Hongaar, die stiert ook heel goed aanskunnen bij de UEFA, dat weet ik. We hebben nog Rizzoli vanuit Italië. Die had de vorige finale WK fluiten. En dan, midden in het interview, krijgt Jan Dolstra op een nij een sms'je uit Frankrijk. SMS'je? Ja, even zien wat Erwin, want die zo'n meer sms'en, hoe het nog verder gaat. Je hebt wel contact met Erwin Seinstra. Ja, dus ik kreeg nog steeds niets bekend. Uw geduld wordt op de proef steld. Op het moment dat we de auto instappen zullen, krijgen we dan toch nog het verlossende woord. Wat heb ik van Erwin en even lezen, want volgens mij nog niet officieel bekendgemaakt, maar Eriksson fluit Wales-Portugal, Rizzoli Frankrijk-Duitsland, Klettenburg, Matsik en Kassai blijven nog en wij gaan naar huis. Het zit erop. Ja, en ze bent teleurgesteld, dat staat er ook bij. Het is zonde, het is echt zonde.